Zo wordt 80 mensen weer van de morgen naar Starum kwam om daar de 12 kilometer van de overstede route naar Mokwar weer sneeuwvrij te maken. Ik ben nat om te zien. Ik krijg weer haast. Ja, ik krijg er trainen emotioneel van. Hoe ik daar zag ik het. En ik ben blij dat we daar die oproep die aan hebben weer. En wij gaan ervoor. Dat gaat terug. Dat gaat ik helemaal vanuit dat terug gaat. Maar dan even zwaar dat de banen mooi in laat jaren. Juist ben we weer rek geweest, toen weet het meer. Dit zacht en toen kreeg ik het al en het ligt dan volle beter. Morgen Joelen, ga je weggekomst. Wat kun je dan vertellen? Dan ben ik heel positief wat dat betreft. Userion, dan ben wij eigenlijk wel uit de bron. Dus een van de barrières in de route is daarmee opgelost? Ja, wij hebben het zaakje, ja, wij zijn er dan klaar voor. Ik teken ervoor. Ook de vrijwilligers van IJsclub Bolk binnen drokdwaande de route sneeuwvrij te krijgen. We namen het ijs in de lucht jouw zwargen. En de vrijwilligers willen voorkomen dat mij een bijpas hoe de Fluzen Bolk dit hier oerslijn wordt. Ja, en